Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Ik hoop dat het wel een echt een criticus. Ja. Het komt op, nou ja, het op kritisch wil benaderen. Dat is met hoofd. Ja. Nee, wat zeg je hoor. Het is misschien dat het Maar, is een wereldje. Ja, zeker. En nog hard op van Nou ja, daarom dus. Nee, dat was hartstikke mooi. Ja, mooi man. Zet maar een beetje van is hoor. Ja, zou ik zeggen. Ja, zo. Ja. Nee, maar dat begint niet. Dat is wel goed. Best. En ik probeer het maar nog mee. Dit is Noordewien. Echt is. Ja. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie bij mij een bijzondere gast aan de tafel. Dat is een schreeuwer, ex-haatredacteur van de Beeldse Post. En hij had er nog steeds dwalen met diezelfde taal. Ik had toen Gerard de Jong. Als zijn boekjost, Gerard Marcel de Jong. De eerste Beeldse roman die er ooit verschenen is. Blauw vandaag, een gries van onrust. Is eigenlijk de onleiding om u te noemen. We zijn intussen een tijdje verder, dus we kunnen eens een beetje rondblikken al even op het boek. Gerard, mooi is het best. Welkom Ja, trouwens. dankjewel. Dank dat ik hier wees, man. Hartstikke mooi. Hoe is het? Ja, best. Drok met van alles en nog wat. Ja, met meertalig iets werk voor Waardhoeken. En nou, het boek gaat ook mooi door. Dus ik heb niks te klagen wat dat betreft. Nee. Het boek is dus al een paar maanden uit. Ja. Wat is een indruk ontnoot hoe het vallen is bij de meesten? Ja, echt heel goed. Ja, echt heel goed. Ik had het me niet beter wensen kunnen eigenlijk. Nee. Ik bedoel, je denkt, ja, ik had van tevoren geen idee hoe het vallen zou. Ik bedoel, Eddie van der Noord, uitgever, die geloofde in mij. En het is wel een wrakseling geweest. Zoals die hem dat zo mooi zeggen. Een wusseling in het beeld. En, Ja, dat wusseling? ja, een wusseling. Een wusseling, ja. En ja, en uiteindelijk, ja, dan is hij er. En dan moet je maar zien hoe hij het zelf in de wereld doet eigenlijk. Hè. Ik bedoel, dan staat hij op eigen been. En dan moet hij hem maar redden eigenlijk. Ja. En ja, nee, maar dat gaat echt heel best. Ja, ik krijg echt heel veel leuke berichtjes van mensen. Sommigen die ik van de basisschool nog ken. En anderen nou ja, die ik nou nog ken. Maar ik bedoel dat ze het een prachtig boek vinden. En misschien hoort het niet van de mensen die het niet een mooi boek vinden. Maar ik denk dat de balans wel echt goed deurslaat. Zeg maar. En hij is goed ontvangen. En een mooie recensie in de Krant had. Martje de Jong hadden we op en uit hadden nog mooie woorden over gesproken al op een weekend. Dus ja, ik ken niks te klagen, Willem. Nee. Schreeuwer, die is het al. Ja. Zowel officieel voor de kranten, natuurlijk in stikken op alle mogelijke manieren. Maar een romanschreeuwer is krijgt toch wel een wat roos, hè? Moest hij in die kop een hele enorme draai nemen om zo'n roman, zo'n verhaal te schreeuwen? Of voelt het daar? Nee, dat moest wel echt een draai nemen. Ja. Kijk, als journalistiek werkst, wat ik natuurlijk 20 jaar voor de Beeldse Post deed heb, dan ja, zo'n verhaal heeft een kop en een stut. En de ingrediënten die krijgen maakt een ingewikkelde sop. De ingrediënten die haal ze erbij van ook. Moeten weten wat die ervan vindt en wat binnen feiten. En dan puzzelt dat bij een ander. En ja, met een roman is dat natuurlijk heel haast, want het moet in feite uiteindelijk moet het allemaal uit mezelf komen, toch? En ja, dan zoek je naar hele andere plakken voor inspiratie en best in diezelf, best heel erg met diezelf in de wereld eigenlijk ook. Ja. Tenminste, zo heb ik het ervaren. Een boek schrijven een roman schrijven is heel erg ook met jezelf bezig. En ja, daar heb ik me wel eens op gekeken. Ja, dat ik wil eerlijk toegeven. Ja, het is een lastig proces geweest, maar dat maakt het ook mooi natuurlijk. Ik bedoel, als het zomaar komt, dan heeft het ook in weren, denk ik. Nee. Een groot verschil betocht ik mij nog. Als je een stukje hast als citeerste in je, dan is dat vaak een quoteje, hè? Ja. Letterlijk, quoteje halen. Ja, quoteje halen. In dit boek staan behoorlijk wat dialogen. Klopt, ja. Dat leest in een krantenstuk vaak net, hè? Nee. Hoe vaak hast u, denk ik, in die stukjes een dialoog beschreven? Nou, dat is een mooie Gebeurt mooie in de vraag. journalistiek gebeurt dat Nee, zo gebeurt vaak, hè? bijna nooit. Nee, terwijl dat best wel een leuke vorm wezen zou, toch? Ja. Dat is de meeste maar gewoon praten laatst. Terwijl in het boek, en we komen er straks wereldwijd hoe te praten, de haatpersoon, Siert Lautenbach. Ja. Laten we vooral die naam ook even vallen laten. Maar ja, hij ziet het heel wat het gesprek met mensen, heel letterlijk en figuurlijk. Discussie, gesprek met vrouwen, mannen, het gaat door demonstratie, het gaat alle kanten op. Ja. Maar die dialoog is heel belangrijk. Er zit een heel soort dialoog in. En dat heeft denk ik twee redenen. De eerste is inderdaad omdat hij zit met hemzelf in de tees. Hè? Hij komt er niet zo goed meer uit. Hij is wat op een doodspoor beland op het beeld. Hij is succesvol schilder, maar hij haalt er geen voldoening meer uit. Dus in die zin, veel dialoog is ook om uit te vinden van hoe zit dat nou, wel hoort dat dan? Aan de andere kant heb ik in dit boek vond ik dat veel dialoog
doet het beeld ook wel recht. Ik ken natuurlijk zelf lange meanderende zinnen schrijven. En die staan er ook zeker wel in. Alleen in de dialoog, die het vaak toch wel wat in het beeld ook wel wat kort en puntig wezen kan. Zit gang in, zeg maar, zit vaart in. Daar vond ik dat ik dat beeld zo ook wel wat vangen kon. Hoe ik zelf of mensen die ik ken, of hoe ik soms met kameraden in de kroeg praat, dat ik er wel inbrengen wil, omdat er wat een gang is, een vaart, die ik in het beeld wel herken. Ja. Dus zonder dat de woorden ook in het beeld binnen, maar dat ook het tempo voor mij wat beeldsig voelt. Zeg maar. Niet dat het nou compleet aanswezen is is, maar er zit een bepaald tempo en dat voelt beelds voor mij. Dat voelde goed om dat in dit geval te doen. Ja. Nou, en plus dat het beelds, denk ik, vergelijkbaar met het Fries. Kijk, wel echt een spreektaal is, hè? Ja, is zeker waar. Ja, absoluut. En ik denk ook dat je moet het niet vergeten. Ik vind ook dat het beeld, dat wou ik ook met het boek zien laten, dat het beeld een taal wezen kan voor alles. In rouwadvertenties wordt het ook gebruikt bij de mooie dingen in het leven en de verdrietige dingen in het leven. Maar ik vind ook dat elke kleine taal kan ook een literaire taal wezen. En voor het beeld geldt dat van mij ook. Ja. Dus dat is wel iets wat ik ook bewijzen wou in feite. En dan gebruikt verschillende stijlen en dialoog is daar één van, die er wel echt dat beeldse wat inbrengt, denk ik. Ja. Wat had het lang worden, hè, voordat er eerste beeldse roman weer? Ach man, ja. Nou ja, zie je. Ja, kijk, er binnen de beeldske schreeuwers die misschien geen roman schreeuwen hebben, maar wel die mooie tjokke boeken schreeuwen. Kijk, er wordt natuurlijk echt wel geschreven in het beeld. Hè. Er zijn een heel soort jeugdboeken. En ik weet ook, daar ben ik inmiddels ook op wezen. Maar Sonja en Houten heeft ook boeken geschreven. Of zoiets zelf, dat ben ik in romans. Maar er wordt wel in geschreven. Alleen, een boek voor een wat groter publiek, wat ook als zodanig misschien in de markt zetten, dat zou ik zeggen, maar dat is eigenlijk te klein. Dan is het relatief klein bier. Maar ik vind wel dat ik wil wel zien laten, dat moet er wezen kennen. Ook literatuur moet er wezen kennen. In welke kleine taal dan ook. Maar al publiceerd of net? Van dichtbundels, misschien oorboeken? Dichterijen en kinderboeken en zo. En dat is er echt wel. Ja, en er gebeurt echt een heel soort op dat gebied. Ja, zeker weten. Ja. Alleen echt een roman, die waar ik eigenlijk maar niet echt tegenkom. Nee. Dus ja. We kunnen er weer weinig op praten. Mooi, dat is de beste in ieder geval. Ik zeg Gerard de Jong. Op boek zit Gerard Marcel de Jong. Ja, is dat een soort eerbetoon? Nee, daar heb ik een soort commentaar op gekregen. Het beeld natuurlijk van doe maar gewoon, dan doe je het nog. Een kameraad die zei van, als dat op een tweede boek ook zet laatst, dan praat ik niet meer met gekkiet. Maar het is mijn officiële naam en die staat er in mijn paspoort. En die hebben ze heute met me gegeven en ik gebruik die tweede naam niet vaak. Maar ik denk, dan toch een boek en je zet hem in je eigen dan weet ik over 50 jaar wil ik wel staan zien van, dat is inderdaad mijn hele naam. Maar het moest even officieel. Vond ik dit wel een gelegenheid voor, ja. Dan was het bij het tweede boek ik weer. Dan moet het eigenlijk ook. En zie je, dan ben ik een heel soort Gerard de Jong, vergis die niet. Dus dat is ook nog een manier om je een beetje te onderscheiden wat dat betreft. Want, maar Willem de Vries, daar zal er ook meer van wezen zijn. Ik kan je vertellen, een hele proto. Er is maar één zoals die, maar er ben een heel soort. Ja, daar ben een heel proto van. Ja, daar ben ik wel een mooi verhaal om te vertellen. Maar laten we dat maar net doen. We hebben mijn muziek van, vond ik in ieder geval een te gekke band, Steely Dan. Het is wel aardig trouwens, want we draaien het nummer Deacon Blues. Ja. En daar had het in boek Deacon Bills. Ja, Deacon Bills. Is dit toeval of is dit toch een verwijzing naar die favoriete muziek? Ja, dat is wel... het is in ieder geval een verwijzing naar dat nummer. De hoofdpersoon Siert Lautenbach, die komt op een gegeven moment in Baskeland terecht. Hij gaat wat een affaire aan met Amaya. En die loopt hem echt mee dat leven in. Ja, een vrije vogel. En die trekt hem met het leven in. Maar die op een gegeven moment confronteert hij hem ermee. Die zegt, er is ook iets tragisch, wil ze eigenlijk zeggen. Zij begint hem Deacon Bills te noemen, naar het nummer Deacon Blues. Iets tragisch, iets aan de zelfkant. Want dat is ook wat de hoofdrolspeler in dat nummer mee maakt. En verder trouwens vind ik Steely Dan gewoon een te gekke band. Ik vind het ook heerlijk om het roept nog altijd wat wrevel op. De band wordt niet altijd goed begrepen. Raar, hè? Want het is ongelooflijk. Bijna wel glade muziek zelfs. Het schuurt nergens, om het zo maar zo te drukken. Nee.
En toch, sommige mensen kunnen er heel zagrijnig van. Ja, juist omdat het zo laat is, denk ik. Maar het is zo goed en aan alle details is dacht. En het is zo briljante muziek. Ze zijn heerlijk sarcastisch vaak in hun nummers. Die verhalen zijn ook echt mooi als erop leest. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik weet niet wat het over mij zegt, maar ik geniet er ook wel van dat mensen het niet begrijpen. En dat ze er zuur een beetje gramietig van worden. Van wat is dit voor glade muziek? En dan denk ik, ja, maar als het nog beter luistert, het zit geweldig in dan. En toch verwees in die boek, ik word nou wat hudderen. Ja, nee, zeker. Oh ja, nee, zeker hoor. Ja, absoluut. En ik hou van heel soort muziek, hardere muziek zeker ook. Ja, maar dat kan wat mij betreft gewoon bijna anders. Ik vind de Steely Dan eigenlijk ook punkers, vind ik. Op de manier hoe hun dat deden. Ja, doe het jezelf. Ja, absoluut. Alles zelf inrichten. Hoe ze het hebben willen. Een basspeler invliegen laten vanuit Japan, ik noem maar wat, om 5 seconden bas te spelen. Omdat het precies zo moet. Ja, op eigen voorwaarden, zeg maar. Dat vind ik wel heel erg punk. We beginnen naar een volgende stuk muziek. Mais. Au per gira bigiratu. Ja, vind ik ken het niet beter dan een Stouter geweldig. Ja. Dit slaat denk ik op Baskelon. Ja, dat slaat op Baskelon. En Baskelon had ik er alles te krijgen. Nou ja, dan neemt ze het zelf even met die roman. Ja. Doe hast er. Ik een tijdje, nou ja, wennen is misschien een te groot woord. Een aantal maanden. Ja, ik heb er een paar maanden gewoond. Ja. Heb je het ervaren als daar waar je, of wie is toch nog een beetje een toerist? Nee, ik heb het echt ervaren als daar wonen. En Okay. dat was ook het fijne. Het was voor mij een heel nieuw gebied. Ik was er nog nooit geweest. Nee. En ja, als toerist heeft toch, als nou een camera bij die heeft of niet, dan hangt die imaginair wel om die nek. En dan ben je toch als een toerist uit de ogen aan het kijken. Ja, boetesteender. Ja, maar het feit dat ik daar was, dat was van het Oren-Wurden-project. Ja. Een literaire uitwisseling. Ik mocht er een paar maanden wonen om te schrijven. Ja, dat verschafte me een soort alibi om daar ook gewoon, dat ik daar of de bus niet meer wou naar de staat, dan hoe ik me niet toeristen voel. Want ik was daar om wat te doen. En dat voelde heel prettig. Ja. Dat was een fijnere manier, vond ik, om naar je omgeving te verkennen dan de zoveelste toerist. Moet ik ook zeggen dat ze in Baskeland ook wel een beetje tabak hebben van alle toeristen. Dat is correct als Amsterdam en Barcelona, het wordt dus zo er ook. Te volle wezen. Ja, en natuurlijk was ik was niet een toerist in de gebruikelijke zin van het woord. Maar ik was er natuurlijk wel naar en heb me wel gretig de ogen de kast gegeven natuurlijk, dat wel. Maar het voelde heel prettig om daar wezen te kennen met het idee van, ja, maar ik ben hier om iets te doen. Dat werkte ook beter voor mij, ja. Geen les van druk? Nee, helemaal niet. Het waren echt... wat is het? 1500 kilometer misschien wel... Ja, nee, maar totaal niet. Het waren echt wel een beetje Gerard in Wonderland, hoor. Ja, ik mocht voor de eerst in haast 20 jaar... waar ik 2 maanden bij de Beeldse Postfort. En de opvolging geregeld en alles. Het was echt in die zin wel een heel groot avontuur. En ik heb het allemaal maar op me komen laten. Ja, dat was geweldig. Ben compartido en munduar. Het zei niet dat ze... Ja, dat is ook zo, ja. Maar als zij hier binnen, dan plukken ze dat weer op Instagram en op Snapchat. Ja, en ze hebben een webcomputer, het is hartstikke leuk. loopt allemaal door. Ja. Bij beeld binnen doen wij een beetje terugkeren. Ja. Muziek uit Baskelon. Au per gira bigaratu. En mijn gast liet mij mooi deze titel uitspreken, hoe hij het zelf net te doen. Ja, daar beraad ik mij niet aan. Nee, daar beraad ik mij. Mais is de groep en nou ja, ik zei het al even, Gerard de Jong, Hewitt te gast. Oorlering is een roman die al een tijdje uit is, overigens. De eerste beeldske roman, maar ik denk, ik vind het wel leuk om eens een keer met hem te praten. Want het gaat net alleen over taal, maar ik een beetje hoe die leven en hoe stiert je erin en hoe best daar zo'n boek kwam. Ja, en zo komt dan ineens in Baskelon. Hoe is dit voor opjong? Was dit voor vregen van zo'n project trouwens? Other Words is het, hè? Ja, dat waren in 2017. Nee, dat waren een open call, zeg maar. Iedereen kon daarop inschrijven. En ik heb daarop ingeschreven met het idee om een boek te schrijven over de opkomst van de Beeldse beweging in de jaren 70. Heel wat aan wat het boek geworden is dus. Geschiedenisboek eigenlijk. Ja, nou, ik wou het wel ook vermengen met fictie, want anders wordt het me... Non-fictie wordt mij wat saai, dan wordt het inderdaad een soort geschiedenisboek. En ja, dat idee is daar eigenlijk helemaal ook op een helling komen te staan. Maar dat neemt niet weg dat ik het in die zin ook literair zeg maar ten volste de tijd er benut heb
om met een boek bezig te gaan. Maar het idee is wel heel erg veranderd in de loop van de tijd. Ja. Wanneer is het idee van het roman begonnen te leven? Derde, ik ter plekke of niet? Nou, het idee, ik wou een roman over de Beeldse beweging schrijven. Dus feiten, de historie, maar wel dus spect met fictie. Maar dat idee heb ik daar loslaten, dat wordt mij toch inderdaad te feiterig. Eigenlijk, te feitelijk. Ja. En ik heb daar toch echt een heel ander idee gekregen. Maar dat ging niet van de een op andere dag hoor. Maar ik ben er wel begonnen te schrijven aan het originele, oorspronkelijke idee. Alleen ja, je moet soms ook maar... Je wordt in je leven soms ook metgenomen. En Baskeland was voor mij een exuberante ervaring. Alles glimde en de zon scheen. Zoals ik zo een soort Gerard in Wonderland misschien. Weet ik in de zomerperiode dan? Ja, in mei en juni. Dus het was fantastisch weer. De mooiste maanden. Dus ja, zeker. Het waren echt prachtig. En tegelijkertijd word ik daar bij een heel soort culturele dingen ook betrokken. Het was niet dat ik alleen maar 2 maanden alleen op een kamertje achter de schrijftafel zat. Ik was er ook wel echt als een soort... Nou ja, ambassadeur voor Friesland, maar zeker ook voor het beeld. Ben ik daar geweest. We hebben poëzieoptredens gehad, uitwisselingprojecten met andere Baskische schrijvers ook. Ja, en toen is zich vrij organisch is het idee van het boek eigenlijk ontstaan. Ja. En daar ben ik dus later eigenlijk pas met veren gaan. Ja. Even nog een stukje uit het boek. Het Beeldse land is alles wat wij hebben, zei Sier, de haterrolspeler. We hebben geen mythes, geen bossen, dat verhaal maken worden. Die nou van generatie op generatie gaan. De Waddenzee is er om naar te kijken. Om de zon in de zee zakken te zien. Voor de frisse neus en Instagram. Ja, dit is het beeld. Het vlakke land. Het is leegte. Vul het maar in. Even, en dan komt het in Baskeland. Ja, dan is in alles het ten opzichte. De mythes, zagen. Want het leeft daar volgens mij enorm. De volksverhaal. Ja, zeker. Ja. Zeker geen vlak land. Geen vlak land? Nee. En zie, wij hebben natuurlijk, het beeld is natuurlijk en ik vind het beeld prachtig. Laat er geen misverstand over staan. Maar het contrast is wel heel mooi. Ik bedoel, het beeld is met mensenhandschapen. De slikwerkers die dat is allemaal precies van tevoren uittekent van dit wordt het beeld. Dat steekt in de Middelzee, we polderen het zo in. Het wordt ook nog voor een groot deel, nou, de boeren kunnen naast een bruggen. Dat was het idee van het beeld. Zo is het alleen. Met daarom heeft van die rechte Mondriaan-achtige lijn. Ja. En ja, Baskeland is in alles het omgekeerde. Die kust die is miljoenen jaren geleden al vormd. Dat kun je zien. Die zee die komt af en toe ook naar binnen toe. Het is heel groen. Heel soort bomen ook in Baskeland. Want aan de Golf van Biscay regent het nogal wat. Dat zou zeggen, dat komt dan aardig overeen met hier. Maar voor de rest is het in alles het tegenovergestelde. En ja, dat is een heel mooi contrast natuurlijk. En daar waar ik ook niet op bedacht toen ik daar kwam, zeg maar. Dat heb ik ervaren moeten. Ja. Wel even een soort shock, zeg maar. Ja, maar een hele mooie. Mooie van, want tegelijkertijd, die Basken zijn natuurlijk zo groot en zwart op hun eigen taal. Ja. En dat heb ik met beelds en ik heb een passie voor minderheidstaal. Dus daarin vonden we elkaar dan ook wel weer. En dat vond ik hun levensstijl is zo aan zo zwart. Ze eten er avonds 10 uur op het terras. De hele familie gaat dan ook met de kleine kinderen. Dan denk je, nou, die liggen hier naar Sesamstraat op bed. Het hele leven is helaas. Maar toch binnen er echt overeenkomsten. En Basken ben wel een beetje... voor ons is Baskeland is natuurlijk het zuiden, maar de Basken zijn de Noorderlingen van Spanje. En in Spanje worden de Basken ook wel eens een beetje als wat boers en wat onbeholpen mensen zwijgzaam zien. Ja. Nou, wij Noorderlingen worden dat hier in Nederland ook wel eens, toch? Wij woordpikken vinden het vooral van de beeldkunst. Ja, dat dacht ik wel weer. Ja, wij vinden hem inderdaad. De kleine. Wij beeldkunst vinden woordpik niet zwijgzaam. Ben je hem nog beeld of ben je hem kleikluiten of ben je hem beiden? Nee, wij zijn beeldkunst, ja. En de kleikluiten met dan weer wat horen net. Ja, kleikluiten ben Fries, nu Noordwest-Friesland. Ja, nee, ik snap formeel, maar even qua gevoel. Ja, precies. Rekken in de beeldkunst zeg ik nog dat de kleikluiten of is dat ik wel wat geseparaat? Nou, nee, dat is tegenwoordig is dat redelijk fluïde. Ik zou er niet van die harde grenzen tussen stellen. Nee. Dus woordpik kwam ik op de LTS in Dorp te lonen. En daar troffen de kleikluiten en de woordpik elkaar. En hoe ging dat?
Dat ik hoor dat de documents ertussen zie. Daar kist het nog na vertellen. Maar Dat, koesten er in de kantine, weer een grote squal, koesten er altijd wel uit. Want de razer en het tjerg is weer in de woord pikken. Ja. En de kleinkluk kwam letterlijk op de trekker naar de squal. Ja, mooi nou. Maar beeld is dan weer iets verder voort. Ja, dat is iets verder voort. Ja. Je bent geen kleinkluk. Dat is een goede vraag trouwens. Ja. We hebben natuurlijk een heel soort kluten en nog meer klooi. Maar klooiklut denk ik toch aan een Fries, zeg maar. Dat, een bilket is gewoon een bilket, klaar. Ja. Maar het gevoel weer dus... thuis komt zult net best hard, denk ik, maar wel heel vertrouwd. Dus de mentaliteit in zijn Basken Loon, als dat vergelijkt is met misschien de Fries en de beeldjes en mij klaaiklut niet, dat bedoel ik maar een grapje, maar nee, zeker. Maar dat gevoel kan wel in dus. Ja, dat is het. Ik bedoel, je kan niet ergens thuis komen waar je nog nooit geweest binnen, zou ik niet zeggen. Maar het voelde al wel heel gauw als thuis. Ja. Hoe de mensen daar met de taal bezig waren, doende waren, moet ik zeggen. Hoe die beleving die ze daar hadden. En toch zonder de nare kant van nationalisme, die is het ook wel eens heist. Want daar moet ik helemaal niks van hebben. En dat weten ze daar toch. Ze zijn wel heel nationalistisch, maar niet op een manier van de buitenstaander is niet welkom. Of nee, maar ze willen wel heel goed. Ze hebben wel Noord voor hun eigen taal en daar willen ze heel goed zorg voor dragen. En dat inspireerde mij heel erg. Het had ook met hun geschiedenis te maken. Ze zijn tot de Basken tot 1975 door de Franco-dictator onderdrukt in feite. Mochten hun eigen taal niet praten, want dan worden ze oppakt. Ja, en dat had een enorme teugenbeweging tot effect had. Dat ze dus wij zeggen ook wel eens, ik zit ook wat in die minderheidstalenwereld en het geld bij de Basken klotst echt een plinten op wat ze doen voor hun eigen taal. Maar ik denk, good for you. Ik bedoel, ze redeneren heel erg van, wij laten ons niet gebeuren dat wij zelf niet goed voor ons taal zorgen. Weet je wel? Ja. Als we dat zelf doen moeten, dan doen we dat ook. Even in Friesland is het ongeveer 50-50. Ik geloof dat er 300.000 Friestaligen binnen. Ik mag heel voorzichtig met mijn cijfers. Hoe hield dat daar ongeveer? Het Baskenland, Spaans en het Baskisch. Had je enig idee hoeveel mensen dat nog broeken? Er is toch ongeveer, maar dan hou me te goed, pin me er niet op vast. Maar er is toch ongeveer op 1,5 miljoen die Basken die het Baskisch praten. Er is ook weer allemaal verschillende varianten. Misschien zodat wij Zuidwest-Fries en Woordpieks of zo. Dat is Squan en de Skun. De Sadri en Hissi en die. Ja, precies. Ja. Dat is daar ook wel in verschillende varianten. Maar het is wel allemaal Baskisch. Maar hoe heerst het? Zoals je bijvoorbeeld de plaknaam hast en dat soort dingen. Dat je denkt, verrek, ze hadden het in Baskisch of zo? Ja, maar dat is daar sowieso in. Ja, hè? Ja. En wat taal? Maar Baskisch sowieso. Wij praten dan, wij noemen hier, zeggen wij San Sebastian. Maar er is geen Baskisch San Sebastian zo. Die zou je Donostia bijvoorbeeld. Ja, dat weer van die dingen, dat moest ik even weten. Want in het begin was ik ook wel wat aan het puzzelen. Ja. Maar dat is ook het mooie natuurlijk. Dat is het eigene wat ze daar met zien. Maar die taal is wel dominant aanwezig. Die taal is allemaal aanwezig. Ze hebben daar ook hun eigen probleem. Ik bedoel, ook daar heeft de zwartkijkers die zeggen van het gaat allemaal naar de Barabisjes. En de meesten die zeggen, maar het gaat hartstikke mooi. Dat hebben we hier ook. Ja. De waarheid loopt vaak wat in het midden. Maar ook in Baskeland moeten ze er wel echt aan trekken. En krijgt zoals wij dat hier ook. Hè? Het Fries dat boert goed, maar dat moet ook zo blijven. Nou, ik ben pro-zwaar genoeg, wil ik wel. Nou ja, dat is dus ook weer zo. Op bepaalde gebieden gaat het heel goed, andere gebieden binnen weer zorgen. Ja. En het beeld is weer een... is eigenlijk hetzelfde verhaal. En op dit stuit, maar ik zie het... voor het Nederlands hield hetzelfde. Ik zag nou de discussies hoe het Nederlands gaan in de Ronestaat, hoe het behoort van de taal, de oprukkende Engels. Ja, daar worden ze ook wakker. Ja, daar werden ze weg. En alleen die discussie hebben wij 30, 40 jaar in gehoord. Met Fries ken ik het beeld, denk ik. Daar moet ik ook wel eens om speed geniezen. Want de Nederlanders hebben dat lang onze zorgen niet serieus genomen. Het Fries een beetje bij. Tweede Rijkstaal veel wel. Nou ja, en dan nou ervaren ze... beeld inderdaad. En neem al die oren. Nou ja, precies. En nou ervaren ze... nou ervaren ze zelf hoe het is dat je taal... Het Nederlands wordt dan steeds weer meer door het Engels bedreigd. Ja. Dus ik denk van... Ergens zit het ook... ik zal niet zeggen koekjes van een deeg, maar het is wel mooi dat ze ook een keer zien van zie je hem nou waar wij dus de hele tijd hiervoor vechten. Nou ja, we ervaren met de discussie en met de zwaarder. Precies. Dan kunnen ze zich gewoon sluiten. Ja, ze kunnen wat leren misschien van. Beginnen we muziek draaien. Scott Walker. Ja. The Old Man's Back Again. Ja. Why this song? Ja, Scott Walker is een muzikale held. De meeste mensen kennen hem, denk ik, als deel van de Walker Brothers. The Sun Ain't Gonna Shine Anymore. Hij is een crooner in de jaren 60, vroege jaren 60 al begonnen. Het veel Jacques Brel cover toen. Maar hij had hem gaandeweg ontwikkeld. En
hij is in het laatst van hij leeft niet meer inmiddels, maar hij tot in de jaren 90 en 2000 heeft hij zware experimentele platen gemaakt met nummers van 20 minuten lang. Percussie die bestond nu dat hij met de vuisten in een stuk in een ham zat te boksen. Dat is zo opgenomen. Hij is maar een heel excentriek iemand, maar hij heeft hem altijd op mij weten uit te vinden. En zowel het vroege werk als het latere werk is mij even dierbaar. Ik kan nou wel iets voor een vroeger nummer komen. Hij komt ook voor in het boek. Daarom wou ik hem eigenlijk ook even draaien. Maar ja, geweldig. Echt een muzikale held. Then she died. The old man's back again. The old man's back again. Scott Walker en The Old Man's Back Again. Zit op het muzieklistje van mijn gast van Joert, Gerard de Jong. Oorleding nogmaals is zijn roman Blauw van Dagen, Gries van Onrust. Daar komt die uitdrukking eigenlijk bij. Is het een typisch Beeldse zin? Zeswieze? Nou, ik heb in al mijn onderzoek heb ik uitgevonden dat de Friesen die zeggen wel de loft is blauw vandaag. Ja. Alleen dat Gries van Onrust dat komt er alleen bij Bilkert. Dat hij je erbij verzonnen. Dat denk ik, ja. Dat denk ik. En dat is een beeld seggie, zeggen wij dan, een seggie. En dat hing vroeger bij een Spaak en Beb aan de muur. De lucht is blauw vandaag en Gries van Onrust. Dat is het hele seggie. En daar ging voor mij altijd iets dreigends van u. Dat tegeltje, dat fascineerde mij wel. Want ik wist niet goed wat het betekende. Maar de lucht is blauw vandaan en Gries van Onrust. Vooral dat laatste part, daar zit echt iets... Ja, dat is wel zwanger van dreiging eigenlijk. Hè? Ja. Dus zie je het zo voor die, denk ik. Ons Paken, die hebben me later en ons hoort ik wel... Hij zei wel uitleggen wat het betekent. Heel kort door de bocht kist het is een beetje een pluk de dag motto van... het mooie kan zomaar voorbij wezen. Hè? De lucht is blauw vandaag en is onenig. Denk aan de zomeravens. Maar Gries van Onrust, ja, daar kist ook zomaar weer, zeker op een CD, kist de grieze wolken aan komen zien rollen. En het mooie kan zomaar voorbij wezen. Dat is eigenlijk de betekenis van die spreuk. En hij heeft me altijd aangesproken en is me altijd bijbleven. Ik heb het tegeltje van ons Spaak en Beb, want die binnen spieert er nog boy niet meer, maar dat heb ik thuis. Voor mij is de tegeltje ook wel bestellen. Maar het is gewoon zo'n heel mooi ouderwets tegeltje met van die tierenlantijntjes eromheen. Maar voor mij heeft het echt wel een speciale betekenis. Ja. Hoe Pakers, Prutsen en hoe Heid, Beeldse Post. Ja. Er is onderdeel van, intussen een traditie. Ja. Want leven ook weer de familielijn van de Beeldse Post is heel belangrijk geweest, hè, vind je me? Absoluut. Hoe pijnlijk werd voor die dat bij die stoppen? Die lijn? Ja, nou ja, kijk, die lijn die is er onmiskenbaar. Hè. In 1935 opricht, meer in Overpaken. Ja. Toen heeft Spaken het na de oorlog overgenomen en die is eigenlijk van de jaren 50 tot 2000 is die journalist geweest, het gezicht van de Beeldse Post. En de Beeldse Post weer een begrip? Ja, was zeker een begrip, ja, absoluut. En hij was ook die typische dorpsjournalist die dan een avond bij het lintje voor de brandweerman die het 25 jaar in dienst is wezen kon. En Sunnighoffen stond hij weer langs de lijn bij het voetbal. En die waren overal. En in 2000 kwam hij te versterven. En ons huid zat inmiddels ook al in het bedrijf. Alleen die waren niet journalist, maar zakelijk directeur dan. En ik deed journalistiek. Dus de journalistiek zat al in mijn DNA, of in het bloed. En toen kwam hij te overlijden op vrijdag. En de woensdag daarna, in oktober 2000, moest er wel weer een krant komen. Dus ik zat in het 4e jaar. Zo. En toen heb ik dat weekend al min of meer besloten van dan stop ik de studie en dan neem ik het over. Want de krant moet wel doorgaan. Ja. En toen was ik zowat de jongste hoofdredacteur van Nederland volgens mij met 21 jaar. En hoe dat is. Kijk, iedereen weet de ontwikkelingen in de media. Hè? Voor kleine kranten was het gewoon op een gegeven moment heel lastig. De ontlezing gaat deur. Jongeren nemen niet zo gauw een abonnement meer. Hè? Wij het dan toch vooral van hem moesten. Wij jarenlang probeerden om de krant ergens aan zonder te brengen. Hè? Noem alle concerns maar op die er binnen in Friesland. Ja, dat is niet slaagd. En op een gegeven moment heb je dan de conclusie trekken moeten van dan moeten we er met stappen. Hoe pijnlijk wie dat proces? Want op een gegeven moment haast bijvoorbeeld terug van... Wow, dit is, ik zie er rechts in de morgen. Ja. En het glipt mij de wieken haast meer door de vingers. Ja, precies. Nou, het onvermijdelijke was misschien in het begin net als onvermijdelijk misschien shame was. Nee, klopt. Is het een wrakseling geweest? Ja, zeker. Dat ben zware jaren geweest. Hoor. Die hebben wel een wissel getrokken. En, ik kan me voorstellen dat jongens net lekker op een bank. Het is onzekerheid, het is gesprekken met mogelijke interesseren. Die zich soms ook
geïnteresseerder voordoen dan het is. Of het puntje bij paaltje komt, dan klapt het toch om een of andere reden. Terwijl de wereld zich zo ontwikkelt, dus zij is hetzelfde leven. Dat doe wist welke kant het haast opgekeerd. Ja, zeker. En kijk, het is voor mij ook. Ik heb wel een periode van rouw ervaren. Nog voordat bekend worden dat de krant stoppen zou. Nou, maar ik heb voor mij al al zeker eergevoel hier. Omdat die familie er zat JPC. Anders was ik toen ik 21 was, ik niet zomaar. Had ik een studie niet zomaar vallen laten en gewoon een sterk verantwoordelijkheidsgevoel. Ja. Maar goed, voor mij was het wel zo dat er min of meer puur toevallig tegelijk kwam voor mij een uitdaging. Er kwam een vacature voor meertaligheidscoördinator bij Waardhoeken. En dat ben ik geworden. Maar voor de Huidlooy, dat aans, die staat natuurlijk ook lang aankomen, die wist dat ook. En is heel reëel, maar die zei van ik vind het toch wel heel spiedig dat ik heb het niet doorgeven kennen dan één. Hè? Hij neemt mij niet kwalijk hoor, ik bedoel, absoluut niet. Hij snapt heel goed dat ik niet nog zijn heb van, dan ga ik tot mijn pensioen wel als een zalm ten de stroom in zwemmen. Maar dat is heel stressvol en heel moeilijk. En als het niet meer kent, dan moet je de conclusies trekken. Maar inmiddels heeft hij daar ook vrede met hoor. Alleen tuurlijk haakt dat er wel in. Het is een lijn die het stopzet wordt. Ja, maar ja goed, zo is het leven dan uiteindelijk toch ook. En er komen weer nieuwe dingen op je paard. Voor het huidelijk ook trouwens hoor. Dus niet dat die nou eenzaam zitten grien tussen. Mensen moet niet medelijden met een krijgen. Dat zou hij zeker niet willen, maar het haakt er wel in. Ja, ik kan me heel goed voorstellen. Zeker, ja. Nou ja, vanwege de familie, traditie en de lijn. Ja, dat komt allemaal samen dan. En dat barst. En ik heb 20 jaar dat is een traditie. Maar we hadden ook lezers die lazen 50, zolang het ze leven, die lazen die krant al 60 jaar. Ja, dat heeft hem wel wat een. Ja. Hij hem ooit nog om die krant om te redden, wagen om het beeld te vervangen voor het Nederland? Nee, dat zou bizar wezen. Ja. Nee, maar als gedachte-experiment. Nee. Ik denk even een confronterende vraag. Nee, helemaal niet. Nee, de kracht van... Even in je doodstrijd van zo'n bedrijf. Ja. Ik kan me voorstellen, dat is krampachtig wordt. Ik wil net zeggen dat je me toe wagen gaat. Maar ik kan me voorstellen, dat is steeds maar wat daar net als een nijding. Ja, maar daar hadden wij niet in de paniek. Daar hadden wij niet meer lezers met dronken. Nee, alleen maar minder. Nee, maar dan had je in Friesland woord, hoes en hoeskranten. Ja. Die nog redelijk weten te besteden nog. Hè? Maar... Ja, dat binnen niet zoveel meer. Nee. Er binnen een paar, maar dat komt. Dat binnen ook de kranten die het heel dicht in die lokale gemeenschap zitten. Ja. En dat zaten wij als Beeldse Post ook. En hadden wij de functie van de Beeldse Post waar Nijs brengen, dat staat boven kijf. Nou ja, dat kun je op een gegeven moment centraal zetten. Hè? Ja, maar de tweede functie, maar bijna ook gedeelde kopfunctie waar dat beeld zien laten in de krant. Want dat is de meesten die de krant laten, maar Beeldkens. Die wil je hun Beeldse taal, hun identiteit wil je elke week teruggeven in die krant. Dus hadden wij wat veranderd hadden, daar waar het ook niet met lukt. Nee. Krijg je voor iets grimiet? Ja, ik krijg vuur. Ja, goed zo. Het vuur waait op. Ja. Nee, maar dat is goed. Daar staat ook stel. Maar nee. Ik vind dat meer kranten moet hun eigen taal zien laten. Absoluut, ja. Goed zo. Advocaat van de duivel spullen, Steven. Beetje, ja, dat dacht ik al. Maar heel verweven met het beeld. Ik ga straks over verder praten, maar eerst maar even muziek. Owen Pallett, I Am Not Afraid. Ja, vind ik een heel mooi nummer. Ik weet niet, hij zal niet heel bekend wezen. Misschien wat bekender, had ik zei, dat hij de violist van Arcade Fire weest het. Hij is inmiddels op een solo-tour. Hij doet ook soundtracks, maar hij maakt ook soloplaten. I'm Not Afraid vind ik een heel mooi nummer. Heb ik uitgekozen, toch wel vooral ook om de tekst. Owen Pallett is homo. Hij zei, ik weet in zijn leven, hij zal ook nooit kinders krijgen. Maar hij komt tot de conclusie van wat houdt mij nou gaande in het leven? En hij komt tot de conclusie dat is discipline, dat is werken, dat is creatief wezen. En hoewel wij heel verschillende levens hebben, het pad van geen kinders komt overeen. Dat heb ik ook niet, hebben wij niet. Ook vrij bewust niet. Maar hij zoekt het ook van, waar kan ik het dan vinden voor mezelf? Hè? Wat zoek ik dan in het leven? Wat doe ik? Wat wil ik? Hij vindt dat in de discipline van creatief wezen. En dat vind ik een heel mooi boodschap. En dat heeft mij wel geholpen toen ik het boek schreef, aan het schrijven. Ja. I haven't had a smoke in years, but I will catch a drag if you are smoking. They told me to chew on a toothpick. They told me to take a deep breath. What is better is to punch a wall. I'm in the boxes of your old love letters. Ja, prachtig nummer. I Am Not Afraid. Owen Pallett. Mij een verhaal, dit nummer. En dat verhaal komt van mijn gast, Gerard de Jong.
Hij had een Beeldse romanskreun onder de noemer Gerard Marcel de Jong. Dus als het op zie ik het daar even op. Nou, meestal maar het boek maar lezen. Zo simpel is het. Ik moet zeggen, ik had lezen. Ja. Ik zit er een beetje te doen te hikken. Want ik denk, ik moet heel erg mijn best doen om het te lezen. Dat mij, van een boek, dat mij Ja. ik vreeg je. Maar ik ging wel even daar langs, nou, wanneer begin ik er aan? Ja. En wat mij verbaasde is de vlotheid van mij. Het lezen koers, Fries, als woordpiek Ja, eigenlijk. Krijg je die reacties meer of wisselt het heel erg? Het wisselt wel, maar Want als het een beetje erin zit, ja. dan gaat het vanzelf, vind ik. Nou ja, dat hoor ik dus heel vaak inderdaad. Ik denk dat de meesten moet toch ook even een drempel over. Ja. Of in ieder geval wennen aan je moet er even de zitten Beeldse taal. Je gaan. moet er even voor zitten gaan. De meesten die glijden er daarna in, als in een warm bad. Zeg ik maar zeggen. Maar er zijn wel goeden die zeggen, maar ook Bilkers, die zeggen van nou, ik ga er af en toe toch wel moeite met. Maar wat ik uit de meeste reacties wil krijgen is na het begin, even het begin zie. En dan komt het er wel in. Ja. Maar van Friesen hoor ik dat ook regelmatig en vind ik dat best wel bijzonder. Want die komen beeld niet veel tegen natuurlijk. Zei ik wat over het verhaal. Het is een mooi verhaal. Het is een soort, je zou bijna zeggen, een wordingsverhaal wat in de literatuur wel eens neemt. Dat je een haatpersoon had die zich persoonlijk en karakterologisch begint te ontwikkelen. Ja. In dit geval dan Siert Lautenbach. Ik kon het komen net doen. Hoe dreig of juist net dreig wie het feit en fictie apart van elkaar te horen? Ja, nou dat wij niet zo dreig. Nee. Want er zijn heel veel overeenkomsten met in eigen leven. Maar het is wel geen biografisch stuk. Nee, het is zeker niet biografisch. Maar dat is wel put. Uit om jou. Ja, qua situering bijvoorbeeld wel. Dat hij op een gegeven moment naar Baskeland gaat. Ja, dat is natuurlijk niet toevallig. Daar heb ik ook zitten. Ja. Maar dat is eigenlijk zou ik het stom vinden als ik dat niet gebruikt had. Want ik heb er gewoon zoveel ervaring op de heen en ik weet er inmiddels wat van. Dat ik dat makkelijker gebruiken kan dan dat ik hem naar Siberië stuurde had bijvoorbeeld. Nou, ik eerst naar Siberië moeten, dat lijkt me ook mooi, maar wel wat frisser. Maar dat heb ik natuurlijk gebruikt. En natuurlijk, er zitten altijd dingen van jezelf in. Dat ken ook niet aan. Ik bedoel, het boek komt uit mij en ik heb dat boek geschreven. Maar qua biografische feiten loopt het echt wel bot uiteen. Ja, en het is wel echt zien verhaal en zien street, zeg maar. Ja, want hij is tijdens het schroeven wel de neiging hoor om in die eigen leven te volgen te doen. Maar dat is de bocht uit chest. Nou, nee. Of je dat vrij makkelijk te skiën? Nee, nou, ik heb het ook niet echt skaaien eigenlijk. Gaandeweg begon ik juist meer te zien van, ik ken bepaalde dingen of herinneringen die ik had toen ik 5 was of zo, die kan ik ook in dat boek verwerken. En ik mag het aanpassen hoe ik maar wil. Dus het is, en dat is, soms is dat, schrik dat, nee hoor. Soms jaagt dat angst aan, dat is zoveel vrijheid heeft. Maar ik bedoel, je hebt de complete vrijheid in feite. En ik moest leren om daarmee om te gaan. Maar natuurlijk heb ik er zaken uitgepikt uit mijn eigen leven. Alleen die komen onherkenbaar weer in dit boek waarom. Ja. Het mag voor de lezer moet niet het idee hebben van nou ben ik over Gerard aan het lezen. En Gerard voelde me ongelukkig en Gerard wil naar Baskeland en Gerard had een affaire. Dat soort dingen, dat zou ook helemaal niet... Dat zou ook helemaal niet leuk wezen voor de lezer, lijkt mij. Nee. Dat hij hield aan mij denken moet. Dus gelukkig, ik neem aan dat het wat dat betreft totaal niet overeenkomt. Nee. Het gaat vooral om Siert. Ja, zijn leven. Hoe die wat loskomt van het Beeldse leven, het cultuurleven vooral. Ja. Nou, inderdaad, in een totaal andere wereld te komt. Thematisch is er wel wat overlap. En anders hadden die thema's er ook niet in zitten. Dat ik daar niet zelf met doende geweest was. Van, toch ook wel een beetje... stad, platteland, maar meer ook van, wat is je thuis, waar wil je wezen? En je thuis kan soms ook wat verstikkend aanvoelen. Hè? En moet je het dan ergens aanzoeken bijvoorbeeld. Maar is vluchten in feite, is dat heilzaam? Ja, ook niet altijd misschien. En dat zijn van die dingen die ik zelf wel interessant vind. Ja. Moest je die zelf helemaal opnieuw weer uitvinden, qua schreeuwen of net? Hoe zit dat eigenlijk? Want er is echt gewoon techniek. En een verhaal vertellen. Klopt, ja. Punten, komma's. Ik weet dat er meestal, ik neem aan, mij lezen houden. Ja, een soort redacteur die het mij die in had. Ja, er zijn een paar mensen met lezen. Alleen het verder daar vooral voor het beeld. Die er een hele kluif van had om het allemaal op goed beeld na te kijken. En mijn broer Johan had het vooral ook naar de verhaallijnen gekeken. En die vertrouw ik dat zeer goed toe. En dus hem eerst metleven, maar ja, in dat creatieve proces, ik wist niet hoe dat was, want ik had nog niet eerder een boek geschreven. Nee, daarom. Dus het is hè? En ja, dan stoot die kop af en toe. En ja, dat hoort erbij.
Ik heb een paar keer dat ik een week lang in een hutje op een hei, zeg maar, in een huisje in de bossen zitten heb om te schrijven. En ja, de ene keer kwam ik daar wat gelukkiger weg dan de andere keer. Dat kan ik je wel vertellen. Ja. Alleen ja, en er waren ook weken dat ik denk van, ik heb nog niet de helft geschreven van wat ik schrijven wou. Alleen ja, dan denk je in kwantitatieve termen. En uiteindelijk is het daar praktiseren en er met wisselen. Ja, heb je ook weer nodig om later wel schrijven te kunnen wat je schrijven wil. Ja. Is het verhaal van Siert wel verteld, Vingst? Ja, vind ik van wel, ja. Dus Zonder als iets- er alle weer een nieuwe roman van die komt, gaat het net bij hoe Siert, denkst? Nee, ik denk dat dat wel klaar is, ja. Ook al zonder nou wat te verklappen, maar Ja, nee, we net een bot spoilen, maar... over het eind. Maar ik bedoel, het zou in theorie zou het kennen, misschien. Nee, dat is de vraag. Nee, maar dat is klaar, ja. Ik ben wel eens benieuwd hoe het met hem wezen zou nou. Dat wel, ja. Want ik kan hem in die zin ook gewoon loslaten. En hij begint nou te leven in het hoofd van andere mensen. Ik bedoel, ik kreeg van het weekend nog een appie van een die had op NOS wat lezen. Zo, kijk, je moet aan Siert denken. En ik denk van ja, dat is heel grappig hoe dat werkt. Nou ja, er was wel een personage schapen. En dat bestaat hij net niet echt. Hij is er wel. Hij is er wel, In zeker. de verbeelding. Hij is alleen niet, en hij is niet alleen maar in mijn hoofd, hij is ook in het hoofd van anderen. En dat is heel nieuwsgierig om te zien hoe dat gaat. Maar hij moet hem daar vooral zelf redden. Maar zoals ik zei, ik zou wel weer eens met hem praten willen, maar ik kan hem niet weer nog een keer strikken. Hij zal ook wel denken van, dan kon één keer ben ik hoofdpersoon geweest, dat is ook wel weer mooi genoeg, weet je wel? Ja. Zoek eens maar een ander. Justy zou nog eens een soort roman schrijven, of net? Ja, nou ja, ik weet niet, ik heb een roman schrijven. Ja. Ben je dan een roman? Ja. Dan ben je misschien een roman schrijver. Nee, maar God, Ja. hey, dit vind ik leuk voor de komende jaren om dat nog eens weer uit te dipjen. En ben je er op die manier mee bezig? Ja, zo ben ik er wel mee bezig. Ja. Laat ik het zo zeggen. Ik heb nou een boek geschreven en ik weet wel dat er weer een volgende boek komt. Ja. Maar hoe en wat en waarover, nee, dat weet ik nog niet. Daarvoor dit boek mij ook nog een beetje te veel in de besnijing. En nou ja, het had ook wel wat vroeger van mij. Qua tijd, maar ook qua energie. En ik wil het allemaal wel even bezinken laten. Ook dit part, na de presentatie en recensies en dingen. En wil ik ook goed bezinken laten. Hoort er ook allemaal bij. En om haast weer goed met een scornerlaai weer aan wat nieuws te beginnen. Ja, hier eigenlijk een muziekvraag, want ik vreet muzikanten heel vaak dat ze een cd kleren haar album. Ja. En ik weet van heel veel muzikanten van nou, als die clear is, dan hoef ik hem de eerste jaar hier even net te luisteren. Want Nee, klopt, ja. elke overdub en elk punt komen weet Ja, ik. En ja. dat woe net. En dat is... Het was toen die eigen boek lezen gaat net zo gauw. Want hij het verhaal natuurlijk zelfs kreun. Ja, dat is weer oors dan een cd beluisteren. Maar dwars er alles in om te bladeren of net? Oh ja. Ja? In ombladeren zeker wel. Maar ik ga hem niet... Nee, zelf lezen, dat snap ik. Op korte termijn ga ik hem niet van A tot Z lezen. Nee. In ombladeren kan wel. En Maar natuurlijk is af het en toe- losleren? Want daar komt het eigenlijk een beetje Ja, del. nee, dat kan wel. Ik was gewoon echt 100% tevreden, ben ik nooit. Maar ik was gewoon echt wel tevreden met wat er loopt. Ik vind dat dit op eigen been staan kan. Dat het verhaal staan kan, zeg maar. En dat is voor mij al heel wat, want ik ben wel echt heel perfectionistisch. Dat was ook wel part van de worsteling, zeg maar. Maar nee, ik ken niet prima. Ik heb alleen wel soms dat ik dingen waarom lees. Als een me eens vraagt om wat voor te lezen ergens voor, dat ik denk van, heb ik dat geschreven? Nou, dat staat me niet meer zo voor de geest. Nee. Maar ja, ik ga natuurlijk deur. Hè? Dus hier staan dingen in die een paar jaar geleden al geschreven ben. En natuurlijk, op het laatst ben je er heel erg met correcties en redactie nog met aan de gang geweest. Maar sommige dingen binnen al wel jaren oud voor mij in feite. Dus zelf ben ik in het creatieve proces. Ja, ik ga hier toch maar één kant op. En dat is voor u. Dat is in feite de toekomst in. Wie is toen zelf trouwens degene die het zijn, het is clear, het verhaal, of weer dat een oorwest die dat zei, zo nou Gerard, het is clear. Oh zo, nee, We kennen hem nog wel naar de drukgebroek. Nee, dat heb ik zelf zo'n. Wel met enige aandringen van de uitgever. Ik heb de deadline wel een paar keer uitstellen moeten. Het is een manische laatste half jaar geweest om mooi te krijgen. Ja, maar het lijkt me echt zo'n moment om alleen het lef te hebben, het is clear. Ja, Want het is perfectionist. hè? Ja, precies. Nee, nou ja, dat is ook zo. En nee, maar op een gegeven moment, gaandeweg wordt dat wel duidelijk. Ja, gaandeweg wordt dat duidelijk. Maar op het begin kon ik niet weten wat het enige zou. Dat niet. Dat moest gaandeweg ontstaan. Likas gaandeweg ontstaan moest van, wij gaan de hoofdpersoon heen. Welke oorslag neemt hij? De mooiste momenten met schrijven waren dat ik zo in de flow zat. Dat ik toch een beetje achter de hoofdpersoon aanliep, als het ware. En zo van, goh, ik ben benieuwd wat hij in deze situatie doet. Dat binnen die mooiste momenten, helaas waren ze spaarzaam. Maar het is veel werk. Het is gewoon werken. En af en toe zo'n momentje van magie, dat vond ik wel heel mooi. Ja. En het is een prachtig beeldsdocument worden. Ten eerste, hierna
kennen er nog een hele pro forum. Ja. Dat is goeie nice van de eerste. Dat er misschien een trailer of een via de Beeldse roman komt. In ieder geval, misschien wel van mijn gast, die wordt Gerard de Jong, of van een oord, zo ik zou maar kennen. Ik hoop het. Ja, Dat zou helemaal te gek zijn, dat er nog volle meer Beeldse romans komen. Echt van orenschreeuwers. ben ik alleen maar voor. Ja, Ja, absoluut. ja. Hoe meer, hoe beter. Ja, toch? Ja. We draaien nog in plaats. Television, See No Evil. Ja. Ja, Tom Verlaine is ons laatst ontvallen. En ja, dat raakte me toch wel. Hij staat iets met television van vroeger? Of, Een beetje op de sideline. Ja. Ik had het nooit in plaat verkocht, maar ik ken ze. En ook het dan jij, dat ik, dat had ik wel voor een bepaalde tijd. Het is echt voor die tijd, hè? Eind jaren 70, begin jaren 80, Ja, CBGB's, New York. Ja. Nou, denk aan television. Je had het door de marquee. Ik heb een roemrufte zaal trouwens. in Ook nog, Londen. ja. De Talking Heads, die zien wat. Hè? En ja, zij waren echt, die plaat, Marquee Moon, het titelnummer, dat duurt 11 minuten. Dus dat wou ik de luisteraars niet aandoen. Maar die moet je hem wel echt horen. Maar dit is ook een prachtig nummer van die plaat. Ik vind het te gek. Ja. Dank u wel. Dankjewel.